Het verschil tussen Joet en de aanroende dagen wie de wien. Het waaide wat minder hut en daar toch viel het al wat beter aan. Maar dat zal de komende dagen nog beter worden. Minder wien, hegere temperaturen, de zinnen erbij. En dan krijgt die combinatie met zinnen en een wat hegere temperatuur een noffelijk karakter. Wel, joen en vannacht. Ja, een temperatuur om er bij de 0 graden heen. Laat ik daar maar eens maar beginnen. Veel is bewolking, kans op mist of dampwaar. Dus op plakken, mits het even wat opklart, ik kans op gladens. En dan de wind, die komt uit het eerste. Want het eerste waai is zwak of matig. Zetten we terug naar morgen, dan wordt dat een dag met bewolking. Maar toch denk ik dat wij morgen een beetje de zinnen krijgen. Die zinnen brengt wel terug bij u. En dat zou mooi wezen. En daar ging ik voorlopig vanuit. De temperatuur om er bij de 4 graden heen is nog net al te heeg. Maar het waait net zo hut. Noordelijke richtingen, noord-noordoost, meest noordoost. En die wind is zwak of matig. Dan in de jontijd en in de nacht weer min 1 of min 2 of 0 graden. Dus kans op gladens en mist. Ja, we zeggen vooruit. Nou, toen is je vrij te sneeuwen. 3 dagen op mijn richtje. Maar staan er gewoon meer zinnen. Vooral op vrijdag komt er flink wat zinnen. En de temperaturen, sommige bij de 4 of de 6 graden in Oedai. In de nacht beginnen we weer wat waarom. Nou, de 0 of min 1. Zo blijft het toch een beetje terug in. Maar de zinnen wel wat. De minder sterke wind uit noordelijke richtingen wil ik wat. Dus het ziet er aardig uit. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.